wat vooraf ging in goede tijden, slechte tijden. Waar ben je? Dat is het enige wat door mijn hoofd schiet. Ik moet weten of je niet weer. Als ik zo blijf. Het verandert heus wel. Het wordt echt wel beter. Het heeft alleen tijd nodig. Wij zijn samen. En verliefd. Ja, ik neem dit niet serieus. Hij weet waarschijnlijk ook gewoon niet hoe hij moet reageren. Nou, erger dan je vader zal het niet zijn. En blijf alsjeblieft uit mijn buurt. Ik hoef namelijk geen fuck meer met jou te maken te hebben. We zijn er bijna. Ja, maar waar gaan we dan naartoe? Dat zie je zo wel. Echt gewoon doorlopen. Ja, hey, ik zie helemaal niks. Dat je dat niet vergeet, hè? Nee. Vertrouwen heet dat. Ja, dat weet ik. Ja? Oké. Nou, ik denk dat je het heel erg leuk vindt. Pas op, opstapje. Voet omhoog. Ja. Heb je hem? Ja. Ja? En we zijn er. Dit is locatie nummer 1. Oh, we hebben een heel dagprogramma. We kunnen wel wat afleiding gebruiken, toch? Ben je er klaar voor? Ja? Oké. Okay. Tadaa! Goede tijden, slechte tijden. Dit meen je niet. Mag ik er langs? Nee. Moet ik het nog een keer vragen? Dit slaat nergens op. Ik ben je broer. Oh, nee, dan maakt het niks uit. Je bent mijn broer. Hoe lang blijf je hier nog staan? Luister, ik weet hoe jij over homo's denkt, maar dit doe je niet. Jij bent te ver gegaan. Hoezo? Loop maar weer weg. Hé. Hey. Wat? Ga je je homobroer slaan? Man, wat lul je nou? Daar gaat het helemaal niet om. Hoe moet jij... Loop hier. Doe dat ergens anders, oké? Danny kon toch ook niet weten dat wij hier zijn? Ik ben al weg. Goed idee. Rick, kom op. Kunnen we niet een keer praten of zo? Je was toch weg, zei je? Wat sta je er dan nog? Idiot. Hoe haalt hij het in zijn hoofd? Oh, wat leuk dat picknickmandje zo. Lekkere dingen allemaal. Gaan we het hier opeten of had je andere plannen? We gaan naar huis. We kunnen er toch nog een beetje van genieten? Sorry, maar ik heb ineens geen zin meer. Geloof je het zelf? Ik dacht dat homo's van die gevoelsmensen waren. Slap bedoel je? Zeg het maar hoor, een mietje, een tasjesdrager, een darkroom dancer, nee, toch? Nee, je bent een egoïst. Omdat ik niet meer met jou achter de meisjes aanga? Wees maar eerlijk hoor, dat kan je niet hebben. Eerlijk? Jij bent degene die eerlijk moet zijn. Jij bent hier de leugenaar. Ik heb verdomme Lucas een klap voor zijn bek gegeven omdat hij zei dat jij homo was. Vroeg ik daarom dan? Oh, dus nu is dat mijn fout? Jongen, dat zeg ik toch helemaal niet? Nee, je zegt helemaal nooit wat. Dat is nou juist jouw probleem. Hier, dit. Zeg wat. Ik kon het je niet vertellen. Nee, want ik moet erachter komen doordat je ineens met een jongen staat te zoenen. Die jongen heet Lucas. Edwin, je begrijpt wel waarom ik boos ben. Nee, eigenlijk niet. Jezus. Oh, wat ziet dat er lekker uit. Goudlokje besloot zichzelf te bedienen. Eerst nam ze een hapje van de pap van de reusachtige beer. Daar is papa. Die was misschien iets te heet voor haar. Toen nam ze een hapje van de pap, Rana, van de middelgrote beer. Kom eens, meisje. Wat is er nou? Heb je geen zin meer om te eten? Dan gaan we toch een liedje zingen. Klap eens in je handjes, blij, blij, blij. Allebei. Oh, nou toch weer een hapje.
Nou, niet goed aan het eten hoor, meis. Hè? Vind je ook niet, papa? Gaat het wel? Kom Rick en Charlie tegen. Ze gingen wat leuks om met elkaar en zo. Ik had een picknickman bij zich. Ik heb het allemaal helemaal verpest voor. Nou. Ik denk niet dat het nog goed komt. Nou. Sorry. Waarvoor? Voor Danny. Dat hij er was. Wat kun jij eraan doen? Nou, niet veel, maar... Hij ook niet, toch? Hij wist toch ook niet dat wij er waren? Waarom neem je toch zo voor hem op? Dat doe ik niet. Ik kan toch zo niet doorgaan? Je gaat hem nog heel vaak tegenkomen. Helaas wel, ja. Ik lijk wel gek ook. Ik laat het niet door verpesten. Nou, ga lekker hier picknicken. Heel gezellig, zo. Wil je een wijntje? Je boos op me hoort, hè? Wat? Moet je niet toch een keertje met hem gaan praten? Ik zeg het niet voor mezelf, ik zeg het voor jou, omdat ik denk dat je het nog helemaal niet klaar bent. Tomme. Laat maar zitten. Ed, zou jij alsjeblieft nog even naar dat raam in de badkamer kunnen kijken? Want dat sluit nog heel slecht. Want dat kun je vergeten, hoor. Ja, die jongen leek alleen maar aan zichzelf. Is het ooit in die botte hersenen van jou opgekomen hoe dit voor mij is? Geef gewoon toe dat je fout zit. Van een bullshit zeg. Sjoerd, veel. Nou, laat maar, man. En waarom ben jij zo pissig? Omdat hij niet eerlijk is. Hoor wie het zegt. Hé, hey, wanneer? Wanneer wat? Vanaf wanneer wist je het? Sinds ik verliefd ben op Lucas, maar wat doet dat ertoe? Man, alles! Je had gewoon moeten zeggen dat je op jongens valt. Ik ben verdomme je broer, man. Ik weet het zelf toch nog maar net. Jongens, alsjeblieft. Nee. Nou... Ik ben verliefd op Lucas. En ik ben er eindelijk achter hoe ik in elkaar zit. En kennelijk heb je daar problemen mee. Nee, jongen. Ik heb er een probleem mee dat je tegen me liegt. Ja, hou toch op, man. En moeten jullie ophouden, allebei. Jullie begrijpen elkaar gewoon verkeerd. En weet je hoe dat komt? Omdat jullie niet naar elkaar luisteren. Niet echt. Dus jullie gaan nu aan tafel zitten en jullie gaan echt... Nee, ik heb nooit... Maar dan ook nooit iets van jou verzwegen? En jij vindt het normaal om altijd tegen mij te liegen? Sjoerd! Sorry.
Tonight I'll sing the blues. I'll be singing on my own. With no one to upset me anymore, and I won't pick up the phone. Ik kan zo thuis komen. I like to believe in a misty light in which everything that's not right is blue. Ik was gewoon hartstikke moe, joh. Ik viel meteen in slaap. Wat is dit een ontzettend leuk boek. Ja. Is die nieuw? Ze lijkt wel een beetje op jou, eigenlijk Goudlokje. Dent, het komt wel weer goed tussen jou en Rick. Misschien niet nu, maar over een tijdje. Hm? Nee. Het komt niet meer goed en dat zal ik moeten accepteren. Dat kan je helemaal niet. En hij ook niet. Weet je dat? Ja, omdat het zo is. En anders zou Rick ook helemaal niet zo woedend op je zijn. Dan zou het hem allemaal niks doen. Dat is een goede theorie, maar wat heb ik daar nou eigenlijk aan? En als ik nou eens met hem ga praten? Hij heeft toch geen zin? Misschien wel. Ik ben onpartijdig, dus... En hij zal alleen maar denken dat ik jou op hem heb afgestuurd. Wat niet zo is. Dus dat leg ik hem dan uit. Ik kan het toch proberen? Ik vind het echt heel lief van je, maar ik vind het geen goed idee. Wat wil je dan? Je wil niet dat het zo blijft, neem ik aan. Als ik nou gewoon naar hem toe ga... George, nee. Ik wil het niet, oké? Okay? Jullie gaan dit nu uitpraten. Nou, ik heb er echt... Ah, mond houden. Zitten. Jij ook? Mam, dit... 12 jaar geleden deden we dit voor een speelgoedauto, maar... Ja, en jullie gedragen je nu ook als een stelletje kleuters. Dus ga maar lekker zitten, schat. Goed. Waarom ben jij zo boos op Ed? Omdat hij tegen me liegt. Dat is helemaal... Ah, hij is aan het woord. Is dat alles? Nee, hij vertrouwt me blijkbaar niet. Ed? Ik heb nooit bewust tegen je gelogen. Zou ik ook tegen mezelf hebben gelogen? Ik wist het niet. Ik wist niet dat ik homo was. Ik probeerde denk ik gewoon die gevoelens voor Lucas te negeren. Ik wist ook niet dat ik op jongens viel. Ik keek net als jij naar meisjes. Maar ja, het was denk ik maar een vlucht. Ook met wiet. Ik bedoel, ik dacht echt dat ik wel... Dat is helemaal mooi. Je pakt gewoon mijn vriendin even terwijl je niet eens verliefd op haar bent. Ik dacht echt verliefd op haar te zijn. Ja. Anders had ik het nooit gedaan. Ik had mezelf blijkbaar wijs gemaakt dat ik verliefd op haar was. Ik weet ook niet hoe. Luister, als ik dit allemaal wist, dan had ik het je wel verteld. Zeker aan jou. Ja.